Een van die projecten is de Verhalenbank. De wetenschappers vregen Friesen die te krijgen hebben met dementie om haar verhaal te delen. Om zo meer inzicht te krijgen op ontwikkelingen en de kwaliteit van leven. Het kenmerkende van deze proeftuin is dat we niet zozeer sleutelen aan het brein. Dus dat we er niet van uitgaan dat de persoon met dementie een afwijking heeft. Maar dat wij als omgeving moeten veranderen. En dat we in die context rond de mensen van dementie veranderingen kunnen bewerkstelligen. Waar hun leven er dus beter van uitziet. Lis Kramer is een van de mensen die het meedocht aan de Verhalenbank. Haar man kreeg een aantal jaren lang de diagnose dementie. Voor hem wie het schilderen heel wichtig om zijn ziekte een plakje te jam. Het is heel belangrijk om toch nog voor vol aangezien te worden. Dementie heeft natuurlijk een hele nare smaak voor heel veel mensen in de mond. Van er niet meer bij horen, afgeserveerd zijn. Mensen doen dat vaak ook zelf. En door deze nieuw doel in zijn leven voelt hij zich heel gelukkig. Zorgorganisatie Quadrantgroep vindt het net slim dat er nou al je wetenschappers maar gaan meesjuggen. De koepelorganisatie van de Friese Wouden en Palet denkt dat er ook voordelen binnen. Ik stel mij zelfs voor dat de medewerkers van de Quadrantgroep ook actief gaan observeren bij patiënten en cliënten. En dus ook hun inzichten in de familieomstandigheden waar ze in leven, dat zij die aanbrengen. Dus voor de eigen mensen is dat een verrijking en die zien vervolgens de vertaling ook weer in praktische verbeteringen die in de praktijk tot uiting kunnen komen. Het is de bedoeling dat de proeftuin dementie nog 3 jaar terugrent.